Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het politiekorps de handen vol heeft aan bijen. De afgelopen dagen waren er verschillende incidenten en de politie heeft laten weten dat burgers, als ze bijen in de buurt hebben, onmiddellijk die plek moeten verlaten en de politie moeten bellen. Gisteren waren agenten druk bezig met verschillende meldingen. Zo was er aan de weg naar Fuik in de buurt van de Adventkerk een melding van een grote hoeveelheid bijen. De politie trof inderdaad een grote hoeveelheid bijen aan toen ze kwamen kijken en schakelde een imker aan. De politie van Rio Canario kreeg eveneens te maken met een bijenincident. Hierbij werd een nest aangetroffen onder een container in het gebied van Kanga. Ook hier werd de hulp van een imker ingeroepen. En aan de Coloradoweg werd een grote hoeveelheid bijen aangetroffen in het plafond van een onbewoond huis. Ook daar namen de agenten de beslissing om een imker in te schakelen. De overheid geeft voorlichting, dat gaat ook over de bijen, want het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft in een persbericht informatie gegeven over de bijen. Zoals we weten, we hebben veel incidenten gehad, sommige met fatale gevolgen. Er is een man overleden, ook een hond en een papegaai zijn overleden. Dat heeft natuurlijk tot bezorgdheid gewekt. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur benadrukt dat bijen alleen agressief worden als ze zich bedreigd worden. Van nature richten ze zich vooral op het verzamelen van nectar en stuifmeel voor de productie van honing. Maar als je bijen ziet, stoor ze niet, verlaat de plek en blijf op afstand. En probeer geen bijen te doden of van je lichaam te vegen. Dit kan juist een grote aanval uitlokken. Iedereen moet dus voorzichtig zijn. Democratische instituties functioneren niet. Tenminste, dat zei de man Pin gisteren tijdens een persconferentie. Nummer 1 en 2 van de partij, Giselle McWilliam en Suzy Camelia Reumer, liet aan de pers weten dat ze de situatie, de huidige politieke situatie, natuurlijk nauwgezet volgen. Ze vinden het, de gevolgen van het feit dat er maar één regering is, één partij in de regering, geen coalitie, maar een één partijregering, heeft gevolgen die volgens hem kwalijk zijn voor de democratie. Ze noemden onder meer het gebrek aan persconferenties al jaren en de pers zit zonder de wekelijkse persconferenties. Ze vinden dat een organisatie als de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao niet functioneert. En ook het Openbaar Ministerie zou meer van zich moeten laten horen, omdat er nu vanwege gebrek aan mankracht sommige onderzoeken niet uitgevoerd kunnen worden. En ook zei de Suzy Camelia Reumer en Giselle McWilliam de regering zeer kritisch te volgen en te hopen dat er daadwerkelijk iets op dat gebied verbetert. 7 jaar voor doodschieten tijdens ruzie, dat heeft de rechter gisteren bepaald, rechter Groenendaal. Na een 2 uur durende behandeling van de zaak is de verdachte Heidel A. veroordeeld tot 7 jaar gevangenisstraf. Op 18 oktober vorig jaar schoot hij met 3 schoten op het slachtoffer J. Hansen. Volgens de rechter wordt het incident beschouwd als een poging tot moord. Het gaat over een conflict dat lang speelde. Volgens de dader had hij zelf uit angst geschoten. Maar het is de vraag of dat daadwerkelijk zo is gebeurd. De rechter vindt dat hij 7 jaar de gevangenis op moet. De man zelf zegt dat hij bang was voor het slachtoffer die hem 2 jaar lang en zijn familie zou hebben bedreigd. Voetbalveld Corraspecht geopend. Vrolijk nieuws voor de wijk Corraspecht. Er waren verschillende hooggeplaatsten gisteren op het mooie veldje, want het is een mooi veld geworden. Minister Charles Cooper, die komt zelf uit de buurt, die liet weten dat vroeger als je viel op het sportveldje, dan raakte je zo een stuk huid kwijt. Maar nu ziet het er prachtig uit en dat is ook daadwerkelijk zo. Het project werd grotendeels gefinancierd door Toebase Curaçao. Fiera Equipments heeft een hele mooie een hele mooi veld neergelegd, een kunstgrasveld. En Union Deportivo Corraspecht, die is al bezig met het trainen op het veld en het ziet er inderdaad mooi uit. En ook kinderen uit de buurt kunnen er gebruik van maken. Meer kindernieuws, schenking van 1000 kinderboeken. Dat gebeurde gisteren tijdens Festival at Sea. Dat is een cruise met Afro-Amerikaanse reizigers uit de Verenigde Staten. Die hebben gisteren 1000 kinderboeken op Curaçao gedoneerd. Het
gaat om boeken die in het Engels zijn over diverse onderwerpen en bedoeld zijn voor kinderen tussen de 4 en de 12 jaar oud. Het is een gegeven dat die cruise steeds doneert en zeker op het gebied van educatie, onderwijs en leesbevordering is dat een mooie geste. Het is gedoneerd aan de Nationale Bibliotheek van Curaçao en die zal de boek op haar beurt gratis verspreiden onder kinderen tijdens evenementen die ze organiseert. Dan was er nog een ongeluk op de Kadouci-straat. Dat gebeurde gisteren. Een auto en een fietser kwamen tegen elkaar. Dat gebeurde aan het eind van de middag. Er was een aanrijding en de fietser kwam onder de auto terecht. De man zelf kwam met zijn hoofd op de weg terecht. Hij had hoofdpijn. De ambulance is gekomen, maar die adviseerde hem om contact op te nemen met zijn huisarts voor verdere medische behandeling. Dus gelukkig viel het mee en de politie was er snel bij. Wij gaan naar een break. We zijn zo bij u terug. Tot zo. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Al meer dan 10 dagen zijn de 4 Arubaanse vissers vermist. Die gingen niet afgelopen zaterdag, maar die zaterdag daarvoor varen en zijn niet teruggekeerd. Er wordt sinds die tijd driftig gezocht, ook door de kustwacht in Colombia. En de coöperatie Piscabon in Bonaire leeft met de vissers en vooral met hun familie mee. Dus het gaat om Arubaanse vissers, maar op Bonaire wordt vanavond in de parochie van de Maagd van Coromoto Antriol een mis gehouden voor de vissers. De coöperatie Piscabon betuigt haar medeleven aan de families van de vermiste vissers en wil met iedereen bidden voor een goede afloop van de situatie. Internationale aandacht voor Saba. Dat was mooi nieuws, want in het tweede kwartaal van 2020 is er veel internationale aandacht voor dit kleine, maar mooie eiland geweest. Onder meer was er een journalist die heeft een verhaal op de New York Times website geschreven. Er zijn artikelen geplaatst op travelweekly.com, lonelyplanet.com en die noemt Saba een van de 7 mooiste Caribische eilanden. MSN.com noemt Saba een van de onontdekte eilanden die als een paradijs aanvoelen. En Forbes.com noemt de landing op Saba's luchthaven een van de mooiste ter wereld. Heel veel aandacht dus, internationaal in New York, Amerika, voor dit mooie eiland. En wilt u nog meer zien? NationalGeographic.com heeft een artikel geschreven. Looking for adventure, this untamed island is Caribbean's best kept secret. Dus het best bewaarde geheim van de Cariben. En dan is er ook nog aandacht voor Saba tijdens de Shark Week op Discovery+. Voor een klein eiland, heel veel aandacht en men is er natuurlijk trots op. Wel verdiend ook. CTB sluit succesvolle roadshow af. Dat gebeurde na een rondreis door Chili, Uruguay en Argentinië. Het was een grote roadshow, deden meer dan 400 reisadviseurs, touroperators uit de 3 Zuid-Amerikaanse landen mee. Vooral heel veel aandacht in Argentinië. En Curaçao werd mooi uitgelicht natuurlijk, om op die manier als een toeristische bestemming
aandacht te krijgen en op die manier de markt van mensen die naar Curaçao toe willen komen te versterken. Er waren heel veel vertegenwoordigers van hotels en andere horecagelegenheden op Curaçao aanwezig. Mooi initiatief. En dan nog een achterstallig onderhoud bij de verkeersplein, niet zo ver van de Extra. Op de George L. Hoek corridor klagen de mensen over onderhoud dat niet wordt gepleegd. Veel planten die alle kanten opgroeiden, overwoekerde grassen, beschadigde borden. Daar moet iets aan gedaan worden. Zo staat vandaag in de Extra. Dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. Want het blijft nieuws in Venezuela dat er 252 Venezolanen teruggekeerd zijn uit de gevangenis in El Salvador. 4 maanden geleden werden ze daar naartoe gestuurd. En we zien beelden waarbij een emotionele gebedsdienst werd gehouden in Maracaibo voor enkele van de vrijgelaten Venezolanen. De familie is dolblij dat ze aanwezig zijn. Met onze 4 mannen terug kunnen we nu aan de mensen en de media laten zien dat deze mannen iets hebben doorgemaakt wat nooit had mogen gebeuren. Dat ze zonder geldige reden hebben geleden. Dat zeggen de familieleden die blij zijn dat de mannen terug zijn, maar klagen over de behandeling die ze daar gehad hebben en ook het feit dat ze daar nooit naartoe gestuurd hadden mogen worden. U ziet ook in een video de Venezolaanse visagist en stylist Andri Hernandez Romero. Hij gaat naar zijn geboorteplaats Capacho. Hij is emotioneel, familie is emotioneel. Als visagist en stylist was hij naar Amerika gegaan om zijn volk te helpen en zijn droom achterna te komen. In plaats daarvan werd hij naar een antiterreurgevangenis in El Salvador gestuurd, waarbij hij veelvuldig seksueel is misbruikt tijdens zijn gevangenschap. Daar heeft hij ook verklaring over afgelegd. Wordt zeker nog vervolgd en we houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws hier in de regio voor u in de gaten houden. Morgen doen we dat weer en ik hoop dat u er dan weer bij bent. Allerbeste, tot ziens, dag.